De mishandeling van in totaal 4 mensen terug de beide vrouwen maakt een soort los. Net alleen in de reguliere media, voor zelfs ook op de sociale media. 2 weken geleden wienen 2 jongens uit Ljouwte klos omdat ze homo binnen. En Aron Manje waren 2 Snitser vrouwen zonder aanleiding aanvallen. Beide keren gebeurde dat op een treinstation in Snits. Schelden, spugen, ja, uiteindelijk gekrapt dus. Nou ja, schoppen slaan, aan de haren trekken, dat soort dingen. De dierders binnen 2 vrouwen van 18 en jongetje hier uit Ljouwte van het Jereveen. Ze zitten vast en worden morgen laten onder rechtercommissaris. Een groepje Snitsers komt nu in actie om het Tjenloert te letten. Nou, omdat we vinden dat dit gewoon niet kan. En wij wilden graag op een ludieke actie hier iets mee doen. Dus geweldloos en eigenlijk een beetje afkeuring laten blijken. Op een leuke manier. En wat zie je nou krijgt man? We gaan een flashmob organiseren. Op 6 april hebben we in gedachten. Ja. En wat houdt dat in? Een flashmob is ervoor om eigenlijk spontaan in een groep, met een groep te gaan dansen. De animo voor de flashmob is al aardig grut. Binnen 24 uur al meer dan 30 mensen haar aanmeld via Facebook. Benauwd voor een Project X-achtig verstijn, liek als in Haren, binnen de initiatiefnemers net. Nee, nog niet. Nee, nog niet. Het is nu nog heel klein. Als het echt heel groot wordt, dan zullen we inderdaad andere mensen moeten inschakelen. Maar tot nu toe is het nog niet zo groot. Misschien straks dankzij jullie, hè? Dankzij jullie aandacht dat het wel een Project X wordt. Maar nee, daar gaan we voor nu nog niet van uit. Nee.